beademingsstuk vind ik heel leuk. En toen is me eigenlijk de kans geboden om de Ventilation Practitioner opleiding te gaan doen. Het is een jaar lang. Je gaat elke maand ga je naar school toe. Je moet een onderzoek doen. Daarnaast moet je nog een praktijkstage doen in een ander ziekenhuis waar ze jouw kwaliteiten beoordelen. Als je die ook met een voldoende afrondt. En naast de toetsen die je dan elke keer moet maken, ben je Ventilation Practitioner. Naast alle pluspakketten die we hier in het academisch ziekenhuis hebben, hebben we ook klinische lessen. Een klinische les kan bestaan uit een eindpresentatie van een student. Maar het kan ook een extern bedrijf zijn die een praatje komt houden over een nieuw product. Of een onderzoeker die wat onderzoeksresultaten wil presenteren of juist de werkwijze wil vertellen. Mijn aandachtsgebied ligt dus echt op het gebied van de beademing, dus alles wat met beademing te maken heeft. Daarnaast doen wij twee keer per jaar, verzorgen wij het onderwijs, dus dan scholen wij onze collega's bij. En alles op het gebied van beademing komt dan aan de orde. Je hebt een budget, een persoonlijk budget, wat je kan spenderen voor onderwijs. Werk je als IC-verpleegkundige in het Erasmus MC, daar zijn er tal van mogelijkheden om je kennis op hoog niveau of zelfs uit te breiden. Middels vervolgopleidingen, maar ook het volgen van bijvoorbeeld klinische lessen, symposia waar je naartoe gaat. Dus de mogelijkheden zijn enorm. Het is aan jou of je daar gebruik van wil maken.